Douwe is momenteel 84 en hij heeft zijn hele leven lang erg hard gewerkt, vooral met het hoofd. Hij is priester geweest en heeft op latere leeftijd zijn doctoraal godsdienstwetenschappen gedaan. En heeft na onze scheiding van een jaar of 30 geleden altijd alleen gewoond en voor zichzelf gezorgd. We zijn via bureau Zorgentree gekomen aan een coach. En vervolgens heeft die coach ons dan begeleid naar activiteiten en die Douwe successievelijk is gaan doen. Hij is begonnen met de kopgroep. En de kopgroep, dat is voor beginnend dementerende die daar onder leiding van gespreksleiders met elkaar praten over wat ze tegenkomen en wat moeilijk gaat in het leven tegenwoordig. En inmiddels heeft hij de kopgroep verlaten, maar op de dinsdag gaat hij naar de tuin. En dan ben je gewoon wat actiever met de handen bezig en dat vindt hij erg prettig. Dat vindt hij leuk om te doen. Hij is graag buiten. Hij is erg graag buiten. En die kans heeft hij daarbij natuurlijk veel meer als binnenzitten met andere mensen. En daar wordt hij snel wat ongedurig van. En daarnaast hadden ze iets van gymnastiek. Bewegen voor ouderen is natuurlijk sowieso ontzettend belangrijk. Wat betreft de gymgroep, die ook doet... op de maandag meestal, dan gaan ze naar de gymzaal en daar doen ze met elkaar bewegingsoefeningen en zo. Dat doet hij elke maandag, dat is erg belangrijk. Hij doet ook elke morgen, gaat hij op zijn vloerkleed liggen in zijn kamer en dan doet hij oefeningen die hij ooit van een fysiotherapeut heeft gekregen, die doet hij nog elke ochtend. Hij woont inmiddels in een zorgflat, zal ik maar zeggen. Hij heeft daar nog zijn eigen flat met aparte slaapkamer, woonkamer, keuken enzovoort. Maar een paar maal per week is hij toch wel hier. Of ik breng hem naar zijn activiteiten die hij via het land al een paar jaar doet. En dan breng ik hem weer naar huis. Of hij komt hier eten en breng ik hem daarna naar huis. En op die manier houden we regelmatig contact. En als er feestjes zijn, is hij er altijd bij.